In Driel stien joet de vierleertalenten ontzien en ontollen wier op de sconsen voor de strijd om de Frieske titels. Een verslag van Freek Wijma. Het zou een jeugd-FK worden van hoog niveau. Met winners van 4 verschillende afdelingen. Wie de famkes ontzien hier, die de titel heel verrassend naar Irza Maats uit Rusterveen. Met een PR van 8,45 meter. Zij leeft van Burgum. De titel bij de jongens ontzien hier gaat naar Jorrit Boustra van Reduzum met 9,46 meter. Hij leeft van Weensum. Wie de famkes onttolwier is de Frieske titel van Berber Haanstra uit het Heidenskip. Zij komt daar 9 meter en 1 centimeter. En dan de strijd bij de jongens onttolwier. Daar had Riemer Sielstra uit eerst hem de wedstrijd van zijn leven. Hij leert het Frieske jongensrecord uit de boeken met 11,26 meter. Dat stie op 11,02 van Wisse Broekstra. Maar het is nog net één. Nee, dat is zeker nog niet aan. Ik mocht nog 2 sprongen. En ik wie al een beetje bang voor fietsen dat hij mij voorbij zou springen. Maar ja, had ik die. Het niveau leidt dit hier heel hoog, want daar komt Sietse Lefferts uit Boetenpost. En hij neemt het record voor dadelijks weer oer. Hij leert 11,34 meter, een nieuw Frieske record onttolwier. En brengt de krans dus naar Boetenpost. Ja, ik dacht, het mag nog gebeuren. Het werd spannend. Ik goed concentreren. En op laatst nou things mag gebeuren. Nou, en op laatst gebeurt het. Nou, dat is helemaal geweldig natuurlijk. Meer over het jeugdvierleppen van dit weekend morgen bij u op de website.